Karin Blankenstein. Mag wil je bij me komen zitten? Uiteraard, graag zelfs. Graag. Ja, wat ziet er leuk uit. Ja? Mag ik even met de vingercamera je ogen zien? Ja. Ja, word ik nu gescand? Ja, je wordt gescand. Ja, ook zo leuk. En leuk haar ook. Ja, want hè? Dat is ook goed, afwijkend. Ja. Maar mooi ook. Ja, mag ik reclame maken voor mijn kapper? Nee. Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Het is gewoon informatie. Ja. Maar waar zit je kapper? In Naaldwijk. Nou. Ja, of all places in Naaldwijk. En? Hij doet al, denk 30 jaar mijn haar. En hij is de enige die er iedere 3 weken aan mag zitten. Ja, want wie mag er bijvoorbeeld niet aan zitten? Mijn man? Nee hoor, grapje. Iedereen mag eraan zitten. Nee, iedereen mag eraan zitten. Ja. Maar hij is de enige die het mag knippen. Ja. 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 Nou, maar het is echt hartstikke leuk. Leuk, hè? En, je bent de zuster van John Blankenstein ook, hè? Ja. En zelf ben je niet lesbisch, hè? Nee, nee. En ook geen ervaringen? Nee, nee. Nee. Wel onder de douche gestaan met lesbiennes, want ik heb ook gevoetbald. Oh, ja. Maar alleen maar gedoucht. Ja, maar niks meer, niks minder. Ze kwamen niet aan je. Maar ik kan me wel voorstellen dat je die neiging zou krijgen. Ja? Je ziet er zo toegankelijk uit. Ja, maar toen misschien niet. Oh, toen. Dat was heel lang geleden. Dat was in de vorige eeuw nog. Oh, dus ik kan wel nagaan. Dat is echt heel lang geleden. Ach. En op welk moment, want John die leeft helaas niet meer. Nee. Op welk moment wist je dat hij een homo kind was? Ja, nou, dat is een heel verhaal. Dat was, John die was 10 jaar ouder dan mij. Ja, en dat is een van de belangrijkste scheidsrechters ook, hè? Ja, klopt. Een van de weinigen die openlijk homoseksueel ook was en is. En nog steeds, want je hoort het nog steeds niet heel veel. Hij was 10 jaar ouder dan mij en ik merkte wel als klein meisje van, nou, er is wat een en ander aan de hand thuis en de sfeer was gespannen. En nou, op een goede dag heeft hij het dan thuis verteld. En mijn vader was een nacht weg, want die had zoiets, die jongen die krijgt geen baan, dat wordt een uitgestoten in de maatschappij. De man was bang, die had echt angst dat zijn zoon iets zou overkomen. Maar die voelde dat hij met een coming out zou komen, John? Nee, John had zijn coming out gedaan en mijn vader die schrok daar zo van, die dacht van nou, in die periode, die jongen die krijgt geen baan, die wordt gepest. En mijn moeder zei, wat moeders altijd zeggen, ik wist het al lang. Ja. Dat zijn natuurlijk moeders, die zijn daar makkelijker in. Maar ja, ik was geloof ik 6, 7, 8 jaar rond die periode. En hij was toen? John was een jaar of 17. Oh, ja. Dus de volgende ochtend aan de ontbijttafel, net voordat ik naar school ging, zei mijn moeder, ik moet je wat vertellen. Ja, mam. John is homoseksueel. Oh. Had ze gezegd, hij is een kabouter, had ik ook ja gezegd. Het zijn mijn Nee. Nee, ja, maar je bent een meisje van 7. Misschien dat ze tegenwoordig wat verder zijn daarin. Ja. Maar in die tijd, ja, je had zwart-wit tv en je kende Albert Mol en dat was het. Ja, ja, en zelfs daar wist ik, ja, dat wist je toch allemaal niet in die periode. Dus het is voor mij, om daar maar mee te zeggen, nooit een ding geweest. Totaal niet. En op welk moment besefte je het toen wel? Ja, nou ja, ik denk met zijn eerste vriend, toen hij met een vriend thuis kwam. En wat je natuurlijk wel merkte was dat de spanning uit huis wat meer weg was. Het werd rustiger. En ja, dat voel je als kind als geen ander aan natuurlijk, want er was behoorlijk wat spanning. Dat zal ik nooit vergeten. Nee. En je vader die heeft het uiteindelijk wel... Nee, mijn vader had er geen problemen mee, maar mijn vader was bang voor de toekomst van zijn zoon. Mijn vader was gek op John en gek op mijn andere broer en op mij. En dat is ook de grootste fan van John geworden, want hij heeft alle voetbalwedstrijden opgenomen. Had schriftjes waar ook alle uitslagen in staan. Die heb ik nog steeds. Dus daar lag het niet aan. Het was de angst die een ouder heeft van wat voor toekomst gaat mijn kind tegemoet. Ja. En dan denk ik, ja, die angst is er nog steeds bij heel veel ouders. En had je moeder niet? Ik denk dat vrouwen staan er sowieso anders in. Dat is wel mijn ervaring de afgelopen jaren. Ja. Oh ja, wat leuk. Ja. Die staan krachtiger. En die staan meteen. Die staan meteen gevoelsmatig achter het kind. Dat is het. En mannen denken veel zakelijker en de vrouwen denken vanuit gevoel. Ja. Dus ja. Maar hoe merk je dat nu nog dan? We merken dat omdat in het voetbal, bijvoorbeeld voetbal, hockey, het voor vrouwen makkelijker is om in het team te zeggen ik ben lesbisch. En bij mannen is dat, ja, dan komt die macho cultuur. En ik weet het vanuit mezelf ook, ja, ik ben gaan voetballen. En op een gegeven moment zei een van die meiden, waar ik heel goed mee omging, van joh Karin, ik wil jou wat vertellen. En je bent de eerste die ik het ga vertellen. Ik ben lesbisch. Ja. Ja, nou ja, prima, je bent mijn vriendin. En dat maakt in de relatie niet uit. Ze zei ja, en dan nog iets, ik wil uit. Maar durf
surfing in mijn eentje. Ik zei, nou, ga ik toch mee? Oh, ja. Dus wij gingen op vrijdagavond, net rijbewijs, gingen we naar Amsterdam en dan ging ik mee. Ja. Ja. Maar wat is dat leuk? Dat het zo automatisch gaat dan. Ja, maar omdat ik was zo klein, dus het, voor mij is iets, is het nooit een ding geweest. Nee. Maar ik kan me wel voorstellen dat vrouwen dan ook verliefd op je worden. Als je met zo'n lesbische vrouw uitgaat, dat ze voor jou kiezen. En niet want ze weten dat ik op... Hè, ik had toen de tijd, was ik al diep in love met mijn huidige man. Ja. Dus wij kennen elkaar al heel lang. Dus ze wisten van tevoren ook wel van, nou, dat, daar hoeven we niet voor te gaan. Maar hebben ze dan ook niet, wat, dat hoor je toch altijd wel, dat ze dan denken, zoals hetero's denken van, nou die homo die kan ik wel omturnen. Dat ja, nee vrouwen... hoor, nee, nee. En we zaten op voetbal, dus we hadden niks met turnen. Nee, grapje, maar... Nee, dat, nee, totaal niet. Ik heb me wel altijd heel erg vereerd gevoeld dat ik de eerste was waar ze tegen zei. En ja, maar ja, prima. En voor de rest waren er meerdere in het team. En geen probleem. Totaal. Nee. En dat, ik denk dat dat anders is. En wat ik ook wel hoor is dat vrouwen misschien doordat wij kinderen 9 maanden dragen en baren. En... Dat doen ze expres. Dat denk ik ook. Rotzakken. Ja, maar dat wat zeg je? Dat ja, dat wij een ander gevoel daarin hebben. Omdat je natuurlijk kinderen 9 maanden met je meedraagt. Ja. Wellicht, ja, ik verzin ook maar wat. Ik probeer het ook een beetje. Maar ik heb van iemand begrepen van, daar moet je maar niet proberen achter te komen. Want dat is heel moeilijk. Nee, je denkt dat met het kind dat 9 maanden meedraagt, dat je daar ook veel meer achter staat. Ja. En dat het een deel, veel meer een deel van jou is dan een man. En die denken zakelijker, denk ik. Maar ja, zou je ze allemaal moeten vragen? Maar ja, je hebt ook wel religieuze moeders die het kind verstoten. Ja, die heb je helaas. Ja. En wat zou je met zo'n moeder willen doen? Even door elkaar schudden. Begrijp ik niet. Ik zou ermee willen praten. Maar aan de andere kant, ja, als iemand daar zo in gelooft, wie ben ik dan om... Ja, dan denk ik, kom maar hier met dat kind. Dan pak ik dat wel over. En dan moet je ze die moeder maar in de steek laten. Ja, laat maar, want dan... Dat is toch een onbegonnen werk dan. Dan. Ja. En John Blankenstein, die was dus ook open homoseksueel. En heeft ook heel veel goed werk gedaan. Op welk moment heb jij de foundation... Wanneer is de foundation eigenlijk ontstaan? Na zijn overlijden. Kijk, John die wilde, nadat hij gestopt was met internationaal scheidsrechten, wilde hij wel wat gaan doen met het onderwerp. Ja. Maar ja, helaas, de dood haalde hem in. En toen dacht ik van, ik had natuurlijk vaak gesprekken met hem hierover. En ik merkte ook wel van, er zitten dingen zitten hem dwars. Hij ziet dat de maatschappij verandert. Amsterdam bijvoorbeeld is niet meer Amsterdam waar je hand in hand kan lopen. Dat soort dingen gebeurde 8 jaar geleden, merkte hij dat ook al. Ja. En nou, op een gegeven moment kwam het COC Nederland, die kwam van, bij ons, bij mijn broer en mij, van wij willen een John Blankenstein Foundation op gaan richten. Met name voor de tak sport, want daar gebeurt nog zo weinig. Ja. Waren wij natuurlijk vereerd, maar we hadden wel zoiets, nou dan moet wel één van ons twee zich daar daadwerkelijk mee bezighouden. Ja, dat ben ik geworden. Ja. En ik vind het leuk, ik vind het mooi dat je nog iets kan doen en... Ja, ik ga ervoor. Ja, maar je komt ook als een hele sterke vrouw over. Ja, een soort Hannie Schaft. Echt? Normaal zou ik niet meteen verwachten dat iemand in het verzet zou gaan. Maar bij jou wel, als er oorlog komt, dan ben je bij jou veilig. Het is wel een stukje, dat durf ik niet te zeggen, maar... Ik kan niet tegen onrecht. Nee. En ik vind, ieder moet zijn leven kunnen leiden zoals je wil leven. Ja. En joh, kom op, veroordeel en beoordeel niet iedereen. En voetballers die uit de kast zouden komen, hè? Want daar is een onderzoek naar gedaan. Bij, wat daarvoor We hebben, dat is een hele tijd geleden, zijn we daar samen met de VVCS, dat is de Vereniging voor Contractspelers, Danny Hesp is daar de man, hebben we dit voorstel gedaan. Een projectmedewerker van de John Blankenstein Foundation kwam met dit idee, die heeft dat inderdaad overlegd. En Danny Hesp is naar alle betaald voetbalorganisaties gegaan met die enquête, netjes in een envelop, anoniem. En die hebben, nou ja, van de 800 voetballers hebben de 400 hebben het ingeleverd. Ja. En dat vind ik toch, ja, je kan zeggen, dit is maar de helft. Nee, positief.
Ik vind dat heel goed, want je hoeft het niet te doen. Nee. Nou, en daaruit kwam naar voren dat eigenlijk de betaald voetballer 70% zegt in het betaalde voetbal, als er bij ons in het elftal een homoseksueel zou zijn, hebben wij daar geen problemen mee. Nee. En dat is positief. Ik ben daar niet verrast over, want aan de andere kant denk ik, ja, ze zijn allemaal aan het werk. Ja, maar het punt is ook, wat ook uit die enquête bleek, dat de homoseksuele voetballers niet uit de kast durven komen vanwege de sfeer op de tribune. De sfeer op de tribune, ja. Dat die dan roepen, homo. Ja, maar doe ze toch wel hoor. Dat doe ze toch wel. Of niet bent. Dus dan kan je gewoon toch zeggen van, nou ja, ja. Lekker toch. Ja, ja. Ja. Lijkt mij ook, maar we denken allemaal dat gaat gebeuren. Het is nog nooit bewezen. Dus het is allemaal weer, wat zit er in de hoofden? Nou, als je nou maar die angst op tv naar buiten brengt, hè, in programma's hoor je dat ook. Ja, maar als je uit de kast komt als betaald voetballer, dan wordt er vanaf de tribune van alles en nog wat geroepen over je. Ja, maar heb je rood haar, wordt er wat geroepen. Ja. Ben je een donkere speler, wordt er wat geroepen. Alleen is het belangrijk dat zo'n betaald voetbalorganisatie ook zegt van, oké, die speler die uit de kast wil komen, want laat ik één ding voorop stellen. Wat wij niet willen is dat mensen voor ons, omdat wij dit werk doen, uit de kast komen. Nee. Als jij lekker voetbalt en je wil je privé voor je privé houden, moet je dat zeer zeker doen. Maar als jij denkt van nou, ik wil een keer dat mijn partner wel mee kan komen, mijn vriend wel mee. En ik wil er gewoon, ik wil vrij zijn in mijn hoofd, ik wil nog beter presteren. Nou, dan moet een betaald voetbalorganisatie moet zeggen, wij steunen je daarin. Ja, en helemaal, als je dus een hele goede voetballer bent, want dat zou heel goed zijn voor de emancipatie, dat je meteen, dat je eerst zegt, ik ben homo, en dan 5-0 wint. Ja, bijvoorbeeld. Dat je dan Nederland eindelijk een keer wereldkampioen zou maken. Dat zou toch wel helemaal geweldig zijn. En dat je penalties, dat je alle penalties neemt, die homo, nou, die krijgen die krijgen ze erin. Ja. Goh. Dat zou werken. Ja. Maar zou het dan ook niet goed zijn als een hetero gewoon zegt dat hij homo is? Alleen vanwege de emancipatie. Ik ga het voorleggen. Marco van Basten bijvoorbeeld. Ja, nee hoor. Werkt allemaal niet. Nee hoor. Dat is ook niet. Kijk, het mooiste zou zijn als het zou gaan zoals het bij John is gegaan. John was 17, toen kwam hij uit de kast. Was hij nog geen bekende scheidsrechter. Op het moment dat John bekend werd, was hij openlijk homoseksueel? Nou, dat is eigenlijk waar de John Blankenstein van The Asian ook voor staat. We willen het in het amateurvoetbal, willen we het al bespreekbaar maken. En willen we zorgen van, nou oké, er is bij een voetbalvereniging of hockey, want we hebben het nu even over voetbal, maar het geldt natuurlijk voor alle mannelijke teamsporten. Ja. Is het mogelijk om jezelf te zijn? Kan je uit de kast komen? Kan je gewoon zeggen, als er op 16-jarige leeftijd aan jou gevraagd wordt, heb je al een vriendinnetje of vriendje? Dus je zegt, nee, ik heb een vriendje. Goh, wat leuk. Houdt hij ook van voetbal? En nou ja, that's it. Want daar gaat het eigenlijk om. Meer, het is alleen maar even die informatie. En dat jij dan toevallig die goede voetballer bent. En je komt dadelijk in dat betaalde voetbal. Dan hoef je niet meer uit de kast te komen. Want het is al lang bekend. Ja. En sowieso, wij zeggen in Nederland. Tenminste, ik zei als moeder altijd het eerst tegen mijn kinderen. Je moet wel eerlijk zijn. Hè? Ja. Altijd alles eerlijk vertellen. Alleen als het om dit onderwerp gaat, zegt eigenlijk iedereen van, sport, je kan maar beter niet vertellen. Denk, ja, we dwingen eigenlijk een hele groep om te liegen. Onzin. Ja, dat is waar. En zijn jouw kinderen eerlijk? Ja, dat hoop ik toch wel, ja. Ja. Zitten daar alle homo's tussen? Nee. Nee. Ik heb een zoon en een dochter. En zoon Lief woont samen met een meisje. En dochter Lief heeft verkering met een jongen. Maar was het anders geweest, was het ook prima geweest. Nee, en zij zouden ook het rustig tegen jou verteld dat weet ik wel zeker. Ja. Want ja, ik doe het, maar het hele gezin steunt me en zeker. Nou, wat leuk. Gaan we nog tot slot, kunnen we nog kijken naar de, want er zitten nu ook wel voetballers die op het punt staan vanuit de kast te komen. En doe het gewoon, hoe eerder, hoe jonger je bent, hoe beter het is. Hè? Kunnen we hier deze kamer zeggen, deze kamer kan ook. Als je vastloopt, hier zit een verzetsvrouw en die vangt jou altijd. Ja, altijd. En de Blankenstein Foundation is een hele rijke foundation. Dus, wat?
Nou, ja, dus. Goh, nee, ook dat helaas maar niet. Maar hebben jullie opvangadressen ook? Nee, ook niet. Maar wij hebben nog wel plaats thuis over. Dus ja. Ik kan altijd een paar stapelbedden neerzetten, komt het goed. En je wordt in ieder geval gesteund. Want dat is zo belangrijk. Ja. Ja. Je wordt gesteund. Ja. Ja. En het is niet erg. En wees de eerste homo-voetballer die enorm scoort. Want je hebt ook kans, als je uit de kast komt, dat je ineens denkt, jezus, wat loop ik nu hard. En jezus, ik zie nu pas waar het doel is. En dat je gewoon... Loop ik op een voetbalveld, kom er nu pas achter. Ja, zou zomaar kunnen. Nee hoor, het is gewoon veel lekkerder als je jezelf kan zijn. Helemaal vrij. Ja. Klaar. Nou, hartstikke bedankt. Dank je wel. Uiteraard. Oh, wat fijn. Lekker. Ja. Kijk, Dominic Gremdaert, wat hij ervan zegt. Wat een fantastisch mens, die Karin Blankenstein. En inderdaad iemand waarbij je zou onderduiken, waarbij je je veilig voelt. Hè? Waar je je veilig bij voelt. Dat is belangrijk bij een onderduikadres, dat je je veilig voelt. En ze heeft ook gelijk. Hè? Je moet als voetballer op zo vroeg mogelijke leeftijd zo jong mogelijk uit de kast komen. Hoe jonger, hoe beter. Als je 7 bent en je bent voetballer en je denkt, oh, ik ben een homo-voetballer, kom uit de kast, kom uit de kast. Het is voor jezelf prettig, maar het is ook voor de hele maatschappij prettig. Kom zo vroeg mogelijk uit de kast. Ach, wat fijn.